Alle patiënten en het personeel van de 2 afdelings binnen test met een sneltest. Daaruit wordt duidelijk dat nog een patiënt besmet is. En we kijken nu of dat dezelfde MRSA-soort is als bij de eerder geconstateerde patiënt. Want daar kunnen verschillende stammen, noemen we dat, zijn. Dus dan heeft het niet met elkaar te maken, maar dat wordt uitgezocht. Onder een van de weken zal dit duidelijk worden. Dan wordt ook bekend of zo'n 100 nog onderzochte personeelsleden besmet binnen of net. Het ziekenhuis krijgt een soort telefoontjes over de bacteriën. Zo wordt daarom een speciaal nummer hier besteld dat mensen terug te kunnen vragen. Er komt van alles binnen. Mensen willen met name weten of bijvoorbeeld geplande operaties doorgaan. Ze willen weten of ze risico hebben gelopen als ze de afgelopen weken iemand op de intensive care hier hebben bezocht. Nou, dat soort vragen en die kunnen we allemaal prima beantwoorden. De intensive care en de herbewaking blijven in elk geval deze weken nog dicht. In dit geval worden naar andere Friese ziekenhuizen terugverwiest. Dat is tot nota 4 keer gebeurd.